Ik ben Freek, ik werk nu sinds 2018 bij Cloudsuite en dat doe ik in de rol van Sales Manager. De reden dat ik bij Cloudsuite ben gaan werken is dat ik in het verleden heb gewerkt bij een groothandelfabrikant. Daar mijn B2B-ervaring heb opgedaan en ik heel veel affiniteit had met de digitale wereld en de e-commerce. Een typische dag bij Cloudsuite ziet eruit dat ik op de weg zit, dat ik bij groothandels in Nederland en België op bezoek kom om te kijken of hun vraagstuk wat e-commerce betreft past bij onze oplossing. Ik zou de cultuur bij Cloudsuite omschrijven als een organisatie die enorm veel groeit, waarbij veel nieuwe collega's aansluiten, maar waarbij we nog steeds klein genoeg zijn om persoonlijk te blijven naar elkaar. Mijn tofste uitje met Cloudsuite is denk ik onze trip naar Valencia geweest. Waarin we met de hele groep een weekend lang heel veel lol hebben gehad, veel hebben gezien en tot de late uurtjes zijn doorgegaan. Ik ben ooit binnengekomen bij Cloudsuite in de rol van consultant. Heb daar eigenlijk mijn ervaring opgedaan in het Cloudsuite platform. En ben met verschillende implementaties gestart, waardoor ik heel goed weet de ins en outs van het platform. En vanuit die kennis en ervaring ben ik uiteindelijk doorgegroeid naar de rol van Sales Manager. En waar ik al die kennis en ervaring van mijn implementaties heb meegenomen naar de praktijk bij de klant. En waardoor ik heel goed de vraagstukken van onze klanten kan vertalen naar ons platform. Voor mijn eigen doorontwikkeling krijg ik de mogelijkheid om gebruik te maken van opleidingsbudgetten. Om op deze manier ook de volgende stap in mijn carrière binnen Cloudsuite te kunnen maken. Binnen het salesproces zijn er vaak lange trajecten en binnen die trajecten heb je vaak meerdere afdelingen nodig om tot een mooi succes te komen. Daarvoor is het voor ons heel belangrijk dat we ook met verschillende afdelingen kunnen samenwerken. En zo werken we met consultants samen en met designers om uiteindelijk de klanten te kunnen overtuigen van ons platform. Ik zie mijn toekomst binnen Cloudsuite in een organisatie die groeiende is en die ook internationale ambities heeft. Zie ik mijzelf ook verder in doorontwikkelen. Als ik aan Cloudsuite denk, denk ik aan een bedrijf dat enorm hard werkt om hele mooie successen neer te zetten. Maar waarbij humor zeker op de tweede plaats moet komen. En als dat er niet voldoende is, dan mag je mij bellen.